Ja, ik heb een Metropolis 1927 heb ik, voor de jeugd gekozen. We hebben er, in de zomer hebben we er lang over gediscussieerd. Welk werk zouden we spelen en ja, waar kan ik hen het meest mee uitdagen? Omdat we toch met een redelijk talentvolle groep zitten. En het was, ik zou niet graag willen dat ze naar de repetitie komen om een stuk te repeteren dat ze na een maand al redelijk gemakkelijk kunnen spelen, waar ik altijd hetzelfde moet zeggen, bijvoorbeeld. Dat ze me niet bij worden. Dus ja, we hebben toch getracht voor een uitdagend werk te nemen, maar dan toch ook niet het moeilijkste werk. Hè, waar we wel onszelf niet mogen overtreffen. En kwamen we toch bij Metropolis terecht. Ik heb het zelf ook eerder uitgevoerd, ook met Walberg in Zwitserland, dus ik kende het stuk echt wel, hoe dat het moest zitten en waar het juist de tricky momenten waren. Zo. Ja, en dat was ook vooral het samenspel dat we dan in het plichtwerk hebben gehad, dat zette zich wel een beetje door naar het keuzewerk ook, omdat alles een beetje onder elkaar moet zitten in het eerste en het derde deel. En dat zette zich wel voort op waar we dan 3 maanden hebben gewerkt.